Het woningtekort in Nederland is inmiddels opgelopen tot 330.000 woningen. De corporaties die spelen een belangrijke rol bij de bouw van nieuwe woningen en bij de energietransitie. Tot en met 2013 bouwden woningbouwcorporaties jaarlijks 30.000 nieuwe woningen. En na de invoering van de verhuurdersheffing halveerde dit aantal. Dus geef corporaties daarom weer de ruimte om te investeren in nieuwbouw en verduurzaming en schaf die verhuurdersheffing af. Wonen is immers een grondrecht.